Vandaag even een heel ander soort video. Ik ga schilderen. Ik ga ons huis schilderen. Het is 11 jaar geleden gebouwd en dat had helemaal in kunststof uitgevoerd moeten zijn. Maar het dakoverstek, het plafond van het dakoverstek, dat blijkt van MDF te zijn met een heel dun laagje verf. En er is schimmel in gaan zitten. En ik heb het met borax behandeld, maar de schimmel ging niet weg. Dus ik heb het helemaal kaal geschuurd. En nu moet het allemaal geschilderd worden. Ik doe het allemaal vanaf een ladder. En 9 meter nokhoogte is best hoog. Maar toch kun je dat veilig doen. En ik heb lang lopen zoeken. Ik denk, ik maak toch even een video voor jullie. Dat je ook kan zien hoe je dat veilig kan doen. Om te beginnen heb ik een strijkvaatje gehaald. Dat is eigenlijk dit metalen emmertje. Ik heb ook een haak gebogen. Hiermee, dat zal ik jullie straks laten zien, haak ik hem aan de ladder. Zo'n metalen strijkvaatje, daar zit in dit geval een inzet emmertje in. En dat geeft ruimte voor een kwast en een roller. Kijk, het dakoverstek bij ons is 30 centimeter. Dus met een roller gaat dat het snelst. Alleen langs de randjes waar de stenen zijn, ja, ik wil niet dat die stenen vies worden, dat daar verf op komt. Dus dat doe ik heel precies met een kwast. Op deze manier kun je je verf en je gereedschap veilig naar boven brengen en vasthaken aan je ladder. En de manier waarop ik dus de ladder oploop is als volgt. Ik heb de roller, die hangt aan de beugel van het verzetblik. Ik heb de beugel waarmee ik hem aan de ladder vastmaak, heb ik ook vast. Zo loop ik omhoog en als ik dan 1 keer op de juiste hoogte ben, dan kan ik hem zo eraan vasthaken. En op deze manier heb ik alles bij de hand. Ik kan deze in de verfdipper even afrollen. Deze kan ik eventjes gebruiken voor de randjes. En het staat heel stabiel aan de zijkant. Dus niet hier, dat is onhandig om met je roller steeds ertussendoor te moeten en je kwast. Zijkant. Kun je natuurlijk ook aan de rechterkant doen. Ik ben linkshandig. Dus bij mij hangt het zo op een hele makkelijke manier beschikbaar om te gaan schilderen. Wat ik heb gedaan, ik heb het dus kaal geschuurd. Ik heb het daarna afgenomen met water met ammoniak. Vervolgens gaat dit erop. De allerbeste professionele verf. SDT Ultra grondlak van Wijzernol. Ik breng dat eerst met 1 laag aan met een dikke vachtroller. Deze heb ik bij de karwei gehaald. Let wel op dat je dit uiteinde, dat je dat een beetje bijknipt. Dat had ik in het begin niet gedaan. En toen, ja, werden dit lange slierten, waardoor ik niet dicht bij de muur kon komen, zonder dat daar verf op kwam. Dus deze heb ik mooi rond geknipt inmiddels. Deze ondertussen ook. En nadat ik deze dikke lager heb opgebracht met deze vachtroller, na 24 uur licht geschuurd, gematteerd noemen ze dat, met P320, hele fijne korrel. Daarna met een dun vachtrolletje. Ja, deze die heb ik bij de Hornbach vandaan. Dus 1 laag dat, daarna schuren. En dan nog een laag met een wat dunner lakrolletje. Krijg je er een iets dunner laagje op. En dan als laatste ga je met zo'nzelfde dunne roller de SDT Ultra Hoogglans erop aanbrengen. In principe is 1 laag genoeg.
Wijzernol heeft ook een garantie van iets van 12 jaar op deze verf. Dus dat is echt heel fijn spul. Kost heel wat. Is echt niet goedkoop. Maar ja, als je toch alles zelf doet, waarom niet? Gebruik gewoon het allerbeste wat je kan krijgen. Je kunt het alleen bij de vakhandel halen, maar online kan je het ook wel bestellen. Om bij 9 meter hoogte te komen moest ik wel een andere ladder hebben. Dus ik had op Marktplaats een ladder van 12 meter gescoord. 2 delen van 6. Niet te tillen dat ding. En ik had maar 9 meter nodig, dus ik heb hem ingekort. Ik heb er een meter afgehaald. En omdat wij grind rondom het huis hebben, moest ik ook iets verzinnen dat mijn ladder niet ging wegrollen op al dat grind, want dat zijn net kogeltjes. Dus ik vond zo'n voet, zo'n ronde voet, dat vond ik geen veilig idee. Ik heb dit stuk, dat zie je wel, dat heb ik afgezaagd. Dit is een meter. En ik heb hier een schuin stuk aangehouden. Dus wat je krijgt is zeg maar het overgebleven stuk, dat heeft een scherpe punt. En daar staat hij nu op. Die kun je echt verzinken in het grind. Ik zal het even laten zien. Kijk. Dit is wat er geverfd moet worden. Ik heb één kant inmiddels in de grondverf. De andere kant is kaal zoals je ziet. Er staan al 3 ladders klaar. En de 4e, dat is dat hele lange ding. Kijk. En hier zie je hem. Kijk, ik heb hier zo een punt aangezaagd. Die punt die staat echt in het grind verankerd. En daar kun je het ook zien. Zo. Zo staat hij verankerd. Kan hij geen kant meer op. Nou, wat ik ook heb gedaan is even de vensterbanken afgeplakt. En de bakken van de rolluiken. En die vensterbanken daar ook. Soms valt er toch een klein drupje verf naar beneden. Je kunt het achteraf wel schoonmaken, maar ja. Voorkomen is beter dan genezen. Tijd om de ladder weer een stukje op te schuiven. Hoe weet je nou of je ladder niet te steil staat? Zeg maar onder de juiste hoek. De juiste hoek is 70 tot 75 graden. Nou, op de iPhone heb je een meten app. En dan kun je, zo staat dit nu. Dan hou je hem er tegenaan. In dit geval staat hij op 19 graden, bijna 20. Dus hij mag tussen de 15 en de 20 graden zijn. Dan staat je ladder veilig.
Tot zover mijn tips hoe je veilig kan schilderen, ook gewoon vanaf een ladder. Even een kwestie van wat voorbereiding, rustig aanwerken, geen gehaast, goede weersomstandigheden, lage luchtvochtigheid, temperaturen die ideaal zijn voor deze verf tussen de 18 en de 20 graden. Dan kan het goed aandrogen aan de ondergrond. En kun je het na 24 uur rustig weer schuren. Succes met jullie schilderklus!